Ik ben Bert van Doren en mijn vrouw is José. We zijn 78 en 80 jaar en we hebben het samen heel leuk en we genieten van het leven. We hebben nooit eerder een motorjacht of een zeiljacht gehad. We hebben wel ooit in de 70er jaren eens heel even een speedboot gehad, maar door omstandigheden hebben we die niet lang gehad. Als ik heel eerlijk moet zijn, dan varen wij nu eigenlijk pas 3 maanden serieus. Ik ben bij Lins terechtgekomen eigenlijk door vroeger een kookclub. Toen hebben wij ooit met de kookclub met Jan Linsen een middag gevaren gewoon voor plezier. Dat was geregeld door iemand van Linsen. En dat is eigenlijk altijd in het hoofd blijven hangen, maar verder nooit over nagedacht. We hebben een periode een woning gehad elders in het land, vlakbij een jachthaven. Toen we die woning verkocht hebben, toen zijn de mannetjes blijven lopen. En zodoende zijn we 1,5 jaar geleden bij Linsen terechtgekomen, weer omdat we die konden. Daar hebben we een 29-9 gebruikt gekocht. Die hebben we heel even gehad, omdat die toch een beetje aan de krappe kant was voor ons wat keuken betrof. En dit jaar hebben wij dus een 40.9 gekregen en die bevalt ons uitstekend. Het belangrijkste aspect is gewoon dat ik als Limburger het liefste in Limburg blijf. Ik ga altijd van het standpunt uit, alles wat we in eigen streek kunnen kopen, moeten we in eigen streek zien te kopen. En Lins heeft een stalen boot en is nog altijd het beste bouw. Nou, een sedan, dat is het meest makkelijke. Als je een beetje op leeftijd bent, dan werken bij de meeste mensen die leeftijd van mij en van mijn vrouw bereikt hebben, werken die knieën niet meer zo goed. En dan heb je veel minder trappen. Het is in dagelijks gebruik, je komt veel makkelijker aan je stuurwiel, je komt veel makkelijker in de keuken en je hoeft alleen maar voor toilet, douche en bed naar beneden. Dat is voordeel. Wij hebben dus de Paastoer meegevaren, dat was een paar dagen, dat was uitstekend en gezellig. En wij willen nu dit jaar met de boot toch gaan proberen een tocht te maken van een paar dagen. Oefening baat kunst. Hè. Ik denk dat die eerste tocht in Nederland is, misschien ook een stukje in België. Maar dat zien we nog wel, ligt ook een beetje aan het weer. Hè. Nou, wat ik moet zeggen, dat is dan wat ik zelf eigenlijk en mijn vrouw dus ook gemerkt hebben. Hoe groter de boot, des te makkelijker kun je hem beheersen op het water. Hij reageert veel beter als een kleinere boot. En dat was ook een belangrijk argument. Het is niet stuurgevoeliger, nee. Hij luistert beter naar je. Je hebt het meer in handen. Wat ik wil, doet mijn boot nu. Nou, mijn boot heet dus, of onze boot, die heet Palladium. En dat is eigenlijk ontstaan op een vakantie in Rodos, omdat we een gelijkwaardig hotel hadden wat naam aanging, ook Palladium. En wat bleek, die eigenaren, daar de ouders van, die hadden altijd in Afrika gezeten en edelsteenmijnen gehad. En palladium is nog altijd een edelerts en wordt veel gebruikt in de medische wereld en is zeer kostbaar. En als ik de gramprijs om ging rekenen in centen, dan zat dat heel ver in de richting van mijn schip. De naam Palladium, die zijn we dus eigenlijk gaan onderzoeken een beetje. En dat blijkt dus ook een Griekse godin te zijn geweest. En van de andere kant betekent Palladium ook weer ijzersterk. Hè? Ja. En dat hoort bij een stalen schip. Oh, ik wil nog iets kwijt als ik dat zeggen mag. Ik ben 80 jaar. Ik heb dus eigenlijk geen vaarervaring gehad. We hebben allebei marifoon gehaald. We zijn alle twee bezig met het vaarbewijs. Het enige wat ik belangrijk vind is dat de echtgenoot ook zorgt dat ze kan varen. Mocht een van beiden iets gebeuren tijdens de vaartoer met je schip, dan kan altijd de ander ingrijpen en het schip ook naar een veilige wal brengen. Dat vind ik wat heel belangrijk is. Wat ik persoonlijk vind met Linse Jachts en de familie Linse uiteraard, is dat ze het team wat bij Linse werkt, dat hoort eigenlijk bij de familie Linse, mogen we dus wel zeggen. Ze hebben allemaal een inzet waarvan ik zeg, die is meer dan 100%. Maar het belangrijkste aspect is dat de familie Linse als eigenaar van het bedrijf zich ook gebonden voelt
met de klanten die ze hebben en de klanten behandelen alsof het hun eigen familie is en ook alles voor de klanten proberen te doen om het zo goed mogelijk te doen voor hun klanten, waar ze zelf uiteraard ook bij welvaren, want is de een goed is de ander ook goed.